Achter me is het Leven in de Brouwerij Festival net van start gegaan. Dit weekend staat de Stadsgehoorzaal in het teken van bier. Bezoekers die krijgen een eigen glas en daarin kunnen ze de bijna 200 bieren proeven van de 25 Leidse, nationale en internationale brouwerijen die aanwezig zijn op het festival. Met welke bieren staan jullie hier allemaal? Wij staan hier met een tekst en uitleg, dat is een Pale Ale Saison. En eigenlijk bouwen we zo op tot een Batch 3000, een barley wine uit Sauternes-vaten. Brouwerijen staan erin met de verschillende soorten bier die ze aanbieden. En het alcoholpercentage wat erbij zit. Nou, er zit wel van alles wat zit erin. Zijn jullie er al uit welke het gaat worden? Nee, nog niet. En jij? Ja, ik denk van Novo Brazil. De Pool Party Ace IPA, denk ik. Ken je die al? Want dat is niet algemeen verkrijgbaar. Nee, klopt. Maar daarom zijn we hier, right? Voor bieren die we nog niet kennen. Can you buy Spanish beer in the States? I would imagine, because you can buy anything you want in the US, but it's not something that you see every day. I've never had a Spanish beer before, so I'm pretty, and this is really good. So, Iria Cervezas, try it, it's good stuff. Hier zie je dus uitgebreid wat waar is op het Leven in de Brouwerij Festival. Hey, Rosemarie. Wij kennen elkaar natuurlijk. Jij bent namelijk een van de mensen die dit organiseert vandaag. Klopt, ja. Hoe gaat het tot nu toe? Nou ja, ik ben blij. Het is nog relatief vroeg en de mensen stromen binnen. Waar ben je nou echt trots op dat het gelukt is op het laatste moment? Ja, natuurlijk dat het gelukt is en dat alles op tijd klaar was, want dat is altijd wel weer spannend. En welk bier heb jij al geproefd? Of hou jij je in? Ik heb nog geen enkel bier geproefd, want ik moet nog zo lang. Jullie hebben een speciaal bier wat jullie hier voor het eerst aan de mensen gaan laten proeven. Ja, klopt. We hebben onze Spring Ale vandaag voor het eerst. Ons lentebier. Met 5 mooie hop. Met Columbus, Citra, Yucanot en Mosaïek. Mooie hoppen waarmee we dus mooi de lente inluiden. Wij horen goede reacties, maar jij hebt hem ook gedronken. Wat vind jij ervan? Ik vond hem erg lekker. Lekker fris. Inderdaad, citrus. Niet te zwaar. Dus ideaal voor een terrasje. Nou, laat de zon maar komen. Niks aan toe te voegen, toch? Nou, op dit moment hebben we 5 bieren op tap. Waaronder 2 primeurs. De Bittere Tranen, die hebben we gebrouwen ter gelegenheid van de zangeres van Onam. En we hebben, ik ben hem net even aan het proeven, de Bagel Blond. Dat hebben we gemaakt samen met Better Bagels aan de Lange Maren. En hier zitten bagels in die aan het eind van de dag overbleven. Dus een vers product. En die hebben een paar honderd van die bagels hebben we in stukjes gesneden. En daar hebben we een nieuw bier mee gebrouwen. Ik durf het bijna niet te vragen. Ga je gang. Hij is wel lekker fris. Een klein beetje honing in van de kinderboerderij in de Meerenwijk. Dat is bij mij vlakbij. En moerbeien zitten erin. Geeft ook iets, een klein zoetje eraan. Weggooien zonde natuurlijk. Hè. Wat vind je ervan tot nu toe van het lip? Nou, hartstikke leuk. Maar we zijn net binnen. Dus we hebben nog niet genoeg kunnen proeven om er iets leuks van te zeggen. Maar het glas is al leeg. Ja, het eerste glas is leeg. Wat heb je geproefd? Sowieso gezellig. Een koffieporter. Dus die was heerlijk. En we gaan nog even verder kijken. Is de eerste keer dat je hier bent? Nee, derde keer al. Ja. Gewoon een jaarlijks evenement. Hè. Gewoon terugkomen en dan al te goed, toch? Where are you from? Italy? Italy, ja. Yeah. I'm with my dad that coming a couple of times a year. So we took it here. Yeah. But the best beer comes from Italy, no? No. No, the best beer coming here. Wij zijn begonnen met de Disco King, alleen al voor de naam eigenlijk. Disco King, ja, dat snap ik. Heerlijk biertje, echt. Oh, ik zou zeggen, proef hem maar eventjes. We try to name the beers after either songs or lyrics from songs. And Disco King, there's a David Bowie song from the 80s called Here Comes or Bring Me the Disco King. And that's where it's from. The nose, very important. Batman is ook aanwezig. Jazeker. Wat vind je ervan tot nu toe? Dit is mijn eerste biertje, maar ik sta te genieten. Welke heb je? Uiltje, de rode panda. Ik sta met een boel vrienden, die hebben er ook verstand van. Ik denk dat we gewoon af en toe met z'n allen een biertje moeten gaan uitkiezen. En denk ik dat we alle brouwerijen wel een keertje gaan proeven. Zijn er 25, hè? Oei. Want je kan ook nog naar boven toe, geloof ik. Ja. Nou, mijn glas is alweer leeg.
tijd voor iets fris, want ook dat kan. Op het Leven in de Brouwerij Festival, natuurlijk, we vieren de brouwerijen. Kan ook fris gedronken worden. Maar ik moet wel even uitzoeken waar. Hey, wij hebben al een rondje gemaakt en we hebben overal geproefd. En wat leuk dat er zoveel verschillende internationale brouwerijen ook zijn. Ja, daar zijn we ook best wel heel trots op. Was dat lastig om die hier te krijgen? Ja, het klinkt natuurlijk heel lullig als ik zeg nee, maar eigenlijk niet. Weet je, de biercultuur is zo aan het groeien en ze willen graag allemaal de markt veroveren. Dus ook vanuit het buitenland, omdat het in Nederland zo booming is, willen ze allemaal hier staan. Als je Den Haag niet meer terug kan vinden vanavond, dan heb je ze allemaal geproefd. Ja, die kans is aanwezig. Heel veel plezier. Dank je.